Sven Kramer, ik wens je mij de titel op de 10 kilometer. Ik dacht vooral, hoe ziet het die laatste rit te patiënt van Jorrit Bergsma? Nou, in de kleedkamer. Maar ik hier al best wel rap terug dat ze zit nog snel boven. En ik wist gewoon dat de omstandigheden zwieven. Ik wist zelf eigenlijk op een iets snellere tijd vergong. Ik wil eigenlijk rond 12:50 rijden. En ik wilde eigenlijk heel die 30-4 of 30-6 rijden moeten. Ja, of iets sneller eigenlijk nog, 30-4. Maar dat slag eigenlijk net. Maar toen viel ik al heel snel, als ik dit toch geforceerd wil vasthouden, dan plof ik. En dan wordt het weer trekkend zien. Dus toen ben ik even mentaal weer omschakeld naar een oor rond hier. En ja, die koe ik relatief makkelijk uitrijden. Ja, weer een goede rit. Hier toen nog wat gevoel van dit zo wel eens genoeg geweest, kind? Of is dat, ja... Maar ik moet eigenlijk zeggen dat ik hem eigenlijk nog niet helemaal top vond. En vooral, maar de eerste 12 ronden ging wel heel goed, maar letten wie het gewoon zwier en wie het net super makkelijk, maar het wie goed genoeg. Ja. Dan haast toch wel die rit wat volgen, net helemaal begreep ik. Jorrit, maar Beyoncé hebben we nog disqualificeerd, maar uiteindelijk het belangrijkste is eigenlijk nog, hij wordt vierde. Ting staan ik van, lekker, concurrentje minder. Ja, nou ja, goed. De wist dat er maar 2 keer en uiteindelijk in de 2 besten. En Kooijman is op dit moment beter dan hem. En dus is die gevaarlijker op de week afstand. Is het echt? Ja, hij is nou gewoon net goed genoeg. Maar goed, dat komt iedereen een keer zien in zijn carrière. En dat heb ik zelf ook gewoon. En het gaat vervolgens om hoe ga je daarmee om en hoe kom je weer om. Nee, maar dat is voor jezelf wel lekker, toch? Ja, maar ja, zo zit ik net in elkaar. En ik zorg gewoon naar mezelf en ik wil gewoon zelf beter rit rijden. En ik vind dat dit ik nog beter moet, maar vooralsnog ben ik hier heel blij mee. Ja, maar ja, oké, hij is wel een oorlijke concurrent bij gekregen. Maar Tetjan Bloemen natuurlijk, zat ik wel weer. Ja, nee, zeker, tuurlijk. Dus niks is voor niks natuurlijk. En je wordt gewoon zwier.